Natuurlijk is het ook leuk om iets met kerstballen te doen. Ik gebruik gewoon even mijn glaasje als mal, als vorm. Het heeft wel mooie grootte. Eigenlijk heel makkelijk altijd gewoon wat dingen gebruiken die gewoon dichtbij je zijn. Zo. Nou, deze kerstballen maak ik nat in nat. Ik ga beginnen met deze twee. En dan de voorste wacht ik even tot die andere dan weer droog zijn. En bij nat in nat maak ik eerst het papier nat. Zo, even kijken welke kleuren ga ik gebruiken. De kerstballen. Beetje rood-rozig. En dan dat je op een natte ondergrond werkt, zie je dat de verf eigenlijk heel mooi in elkaar overloopt. Ik laat hier ook een stuk wit als een stuk glimlicht. En dan komt hier een beetje een donkere, iets donkerdere rand. Ook hier, eigenlijk in de, van de schaduw van de voorste bal. Je overhang iets te hard naar je zin, dan help je een beetje mee door je blad wat schuin te houden. Nou, dan blendt het alweer wat beter. Nou, met deze zorg ik ook weer voor een wat lichtere vlek hier in het midden.
iets te paars. Dan drukken we er gewoon kleur bij. Heel mooi. Zo. Nou, niet te veel meer in pinnen. Ik laat het eerst even drogen. Nou, onze kerstballen, deze twee zijn super leuk opgedroogd. Dus we gaan voor de laatste. Maak wat lichter. Oh, volgens mij is hem dat al. Nou. Ik kan met deze twee al wel starten met de bovenkant. Ik gebruik daarvoor goud. Je kan natuurlijk ook gewoon oker gebruiken als je geen goud hebt. Maar ik heb goud. Inmiddels doe ik nog. Stiekem wel. Zo. Nou, dan kan je natuurlijk weer heel leuk met die glittergel pennen. Een lijntje zetten. Zo. Nou, verder vind ik ze wel leuk, maar misschien iets te braaf. Nou, kijk gewoon zelf eens kritisch van, hey, hoe vind ik die van mij geworden? Is die mooi zo? Of kan ik er nog wat mee? Ik denk dat het nog wel leuk is om er wat spetters op te doen. Zo. En misschien ook nog wel met die goud. Zo, nou. Maar weer laten drogen. Nou, de kerstballen zijn helemaal opgedroogd. Ik ga nog even wat details maken en randjes maken met de fineliner. Nou, ik maak nu ook een rand om de bolletjes heen. Dat hoeft natuurlijk niet per se.
kan je zelf weten wat jij mooi vindt. Ik doe het een beetje halverwege met zwart. En halverwege met de witte gelpen. Nou, natuurlijk kan je er altijd nog voor kiezen om hieronder nog wat te schrijven. Prettige kerst of nou, wat dan ook. Maar ik vind hem zo eigenlijk wel heel mooi. Dus ik laat het hierbij.